Nou, de vereniging LHTB is een oude vereniging hè, met een lange traditie. Daar is ze zich denk ik heel goed van bewust, van die traditie. En alles wat die traditie in zich heeft, hè, het stuk historie waar deze films een onderdeel van uitmaken, is denk ik heel belangrijk. En de waarde daarvan is door de vereniging LHTB goed begrepen. En om voor het nageslacht zeg maar, beschikbaar te houden en ook dat ervoor gezorgd wordt, dat kunnen we in huis zelf niet. Dus leek het ons een heel goed idee om het samen met het Limburgs Museum te doen. Ja, wat je natuurlijk duidelijk in deze film en dit moment ziet, is dat de hoogwaardigheidsbekleder Prins Bernhard, nadat hij net fris getrouwd was met Juliana, naar Limburg kwam. En niet alleen naar Limburg, maar naar de proeftuin van de LHTB. Het is natuurlijk een fantastisch moment om te laten zien het belang van de LHTB op dat moment, en zeker nu ook nog natuurlijk. Maar zeker op dat moment dat zo iemand naar Limburg kwam, je ziet de geestelijke erbij, het was het geheel, vereniging, geestelijkheid en hoogwaardigheidsbekleder, dat was eigenlijk helemaal compleet. Dat zoiets kon plaatsvinden onder de vlag van de LHTB. Fantastisch, denk ik. Ja, je ziet de Tweede Wereldoorlog is een aantocht. En wat heel bijzonder is in de Tweede Wereldoorlog van de LHTB is dat de Duitse bezetter kwam, nam het landbouwhuis over. Dag tweeledig. Ze dachten het onderwijs over te nemen en de regie over de Limburgse landbouw. De opzeggingen waren massaal. Echt een daad van verzet hebben de LHTB'ers in die jaren getoond door massaal het lidmaatschap van de LHTB op te zeggen. Het onderwijs was klaar, de georganiseerdheid was klaar. Dus in feite hebben ze de bezetter op dat moment de middelen uit handen genomen om überhaupt invloed te hebben op de agrarische sector. Ja, de geschiedenis van de LHTB loopt nog steeds door. Hè? We zijn nog steeds een levende vereniging met actuele onderwerpen. En wat je zult zien, over 3, 4 jaar bestaan we 125 jaar. En ik denk dat dat ook een heel mooi moment is om op dat moment nog eens terug te kijken naar onze, zoals gezegd, roemrijke historie. En ik denk dat dat een mooi moment zal zijn om misschien deze films nog eens uit de kast te halen, zoals je dat noemt. En ze nog eens te tonen aan onze trouwe achterban.